Je kunt het je misschien niet voorstellen, maar 55 jaar geleden hadden we hier in Zeeuws-Vlaanderen nog 30 verschillende gemeenten. Groondijken was daar één van. Hier achter mij is het raadhuis, dat is inmiddels omgebouwd tot woonhuis. In 1970 werden de gemeenten samengevoegd tot 8 gemeentes. In de West-Zeeuws-Vlaanderen waren dat Sluis, Aardenburg en Oostburg. In het midden Terneuzen, Axel en Sas van Gent. En in het oosten Hulst en Hontenisse. Maar dat was nog niet genoeg. In 2003 bleven er 3 gemeenten over. Hulst, Sluis en Terneuzen. Hoeveel mensen mogen er eigenlijk stemmen in Zeeuws-Vlaanderen? En waar moet je dan stemmen? Ik ga het allemaal voor je uitzoeken. Zeeuws-Vlaanderen heeft ongeveer 106.000 inwoners. Daarvan mogen er ongeveer 85.000 hun stem uitbrengen. De gemeente Sluis heeft 23.200 inwoners, waarvan er 16.800 naar de stembus mogen. In de gemeente Terneuzen wonen 55.900 mensen. En in de gemeente Hulst mogen 19.600 van de 27.400 inwoners hun stem uitbrengen. Maar hoe is de leeftijdsverdeling? Eerste jeugd. In Sluis kregen iets meer dan 3000 jongeren tussen de 18 en 35 jaar een stempas. In Terneuzen ruim 8000 en in Hulst 3500. Als iedere jongere in Zeeuws-Vlaanderen een letter zou zijn, kun je gemiddeld 90 appjes versturen. Dan de jonge gezinnen, tussen de 35 en 50 jaar oud. In Sluis gaat het om 2700 mensen, in Terneuzen iets meer dan 7000 en in Hulst om 3400. Ter vergelijk, er zijn evenveel mensen in deze leeftijdscategorie in Zeeuws-Vlaanderen als dat er naar schatting verkeersborden staan in de regio. De mensen die zo langzamerhand richting hun pensioen gaan, tussen de 50 en 65 jaar, daarvan wonen er 4500 in Sluis. Ongeveer 10.600 in de gemeente Terneuzen en 5500 in de gemeente Hulst. In de gemeente Hulst gaan 10 keer zoveel mensen stemmen als er bushaltes in Zeeuws-Vlaanderen zijn. Dan hebben we de ouderen, de 65-plussers. In de gemeente Sluis hebben we 6500 kiesgerechtigden die ouder zijn dan 65 jaar. In Terneuzen wonen iets minder dan 14.000 65-plussers. In Hulst wonen er iets meer dan 7000. Misschien leuk om te weten, samen zouden al deze senioren de hele gemeente Hulst kunnen bevolken. Oké, nu we weten hoeveel Zeeuws-Vlamingen mogen stemmen, is het ook misschien wel interessant om te weten hoeveel stembureaus er dan nodig zijn. Laten we beginnen met Hulst. In totaal staan er in de 15 kernen 19 stembureaus. Bijzonder is dat in het stadhuis Hulst een speciaal stemhokje is ingericht voor blinden. Ook mensen met bijvoorbeeld dyslexie kunnen er terecht voor hun stem. Via de koptelefoon hoort u welke namen en partijen er op de lijst staan en met een speciale mal weet je zeker op wie je stemt. Dan de gemeente Sluis. Er zijn 18 stembureaus verspreid over alle kernen. In iedere kern 1, maar in Oostburg en Breskes 2. Tot slot de gemeente Terneuzen. Daar zijn in totaal 27 stembureaus te vinden. Opvallend is dat in de grootste wijk, Othene, 2 stembureaus op dezelfde plek zitten. Daarnaast zijn er 2 mobiele stembureaus op pad. Je kunt ze vinden in Overslag, Spui, Zandstraat en in Hoek en Terneuzen. Ga je stemmen bij een bureau in de binnenstad, dan mag je er gratis parkeren. Nu je dit allemaal weet, krijg je dan al zin om je stem uit te brengen? Niet alle jaren is het enthousiasme even groot. Tijdens de vorige gemeenteraadsverkiezingen kwam landelijk gezien de helft van de kiesgerechtigden opdagen. In Zeeuws-Vlaanderen was de opkomst in 2020 vergelijkbaar. In de gemeente Terneuzen kwam 45% opdagen, in Hulst 53% en in Sluis 51%. Opvallend is wel dat in alle Zeeuws-Vlaamse gemeenten een lokale partij met kop en schouders boven de rest uitstak. Voor 1970 waren we verplicht om te stemmen. Dat is afgeschaft omdat men vindt dat stemmen een vrije keus moet zijn in een democratie. Sindsdien blijft de opkomst steken op zo'n 50%.
Bij onze zuiderburen kennen ze wel stemplicht. Je riskeert een boete van tussen de 30 en 150 euro als je niet naar de stembus gaat. Maar in werkelijkheid gebeurt dit zelden. Als je minstens 4 keer niet stemt in een periode van 15 jaar, kan je stemrecht zelfs ontnomen worden. Maar dat is al jaren niet meer gebeurd. En nu? 1 gemeente zullen we in Zeeuws-Vlaanderen nog niet worden. Maar binnenkort gaan we wel met z'n allen naar de stembus. Gaat u stemmen? Misschien is dat wel een goed idee.